derde. Ja, die. Is die zak goed? Oké. Mooi hè, jongens? School. Hier. Ja. Oh, stop. Wat? Stop. Zo? Ja. Heid. Kom. Ja. Heid. Sarah, wil je net van hun? Huh? Nee, ik joneert. Vals alarm. En wat woest nou, Cesar? Sarah, wil je net van een huisje? En dan die naar uit van de huistinten. Zou je dat kennen? Oh, hartstikke leuk, man. Mooi. Dan zullen wij alvast de tent opzetten. Ah, Doei. Ja, het mij van uw Heid. En ik als succes, joch. Ja, dat mij het ik. Gelukkig. Mem, het mooi. Leuk. Dan Hier, Alfred. Deze keer zeg ik echt wat bewegen. vanzelfs, Alfred. Maar ik kan nog maar even hè? Want ik moet aansen naar de oorspraak. Sorry. Was toewost, Alfred, over en sluiten. Maar mem, mooie André en ik dus uit van huisje? Ja, de uit van huistinten luidt achter in de auto. Oké, kom André, dan zetten we hem op. Zo. Tinten, helemaal check. En zullen wij doen uw eigen jouw een brochtje? Ja, ik dacht precies hetzelfde. Ja. En dan is uw tinte de timpel. En dan is die een sjogge knoffel uw kop. Oh ja! Mijn een sjogge Lily. Hé, hey, jongens. Kan ik mijn gewottel vast inlezen? Oh, ik ben mijn naam op reserveren. En mijn föhn. Oh, Wat? Hast du je in huid zijn dat er ex sliepen blijven mocht? Nee, vanzelfs net. Dan zul ik hem voeten dadelijk sissen dat de fut blauwen in. Nee, Hè? dat wordt heel verdrietelijk. Maar dan zit in huid er de hele tijd bij. Ik bedenk er wel wat op. Kom, zullen we wat chips halen? Oké. Mooi. Oh. Nou. Nee, ik ken het. Oh. Jaså. Ja. Chips. Chips. Toet-toet-toet-toet. Shaboom, shaboom. Sa. ah, wat lijkt het je lekker. Maar het wordt wel wat krapje met uw streeën, denk ik. Dus? Nou, Alfred, kom even naar buiten. André wil die wat sissen. Oké. Nou, wat is er dan? Eind viert de bedoeling dat Sarah en ik de jaren uit van huisje zoenen. En sowieso is de tent te maken voor 2 personen. Wat als wij mij us beiden uit van huisje dan Sarah fortjet? Nee, Heid, sorry. Maar Sarah en ik dachten dat Sto misschien voor geen zoest. Oh. Dan pak ik mijn wortval. En hast Sto niet feun? Ja. Nou, dan sliep ik wel helemaal alleenig in de caravan. Sjoch, André karaoke. Ja la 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 la. Dikke vla op die raam. Dikke Kom. vla. Ja. Wow. Vla in die wa. Dikke vla op je broer. Dikke vla op die trui. Dikke vla op je raam. Een stiert een vanke onderkant. Haar vriendje wie houden mij op zee. I am dikkie doe dat, dikkie tata. Tata. You are doopie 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 doopie. Doopie
André, hast nog wat leuks te vertellen? Wist wat, André? Ik zal het je gewoon vreten. Op vakantie moest ik een keer spuien. En toen spuide ik het hele matras eronder. Maar ik werd benauwd dat mijn mem leeuwke de zoe. Toen had ik het matras gewoon omdraaid. Nee. En, wat is die geheim? Nou, Maar ik echt net PM van Hoesje? Heid, nou maar toch ophouden. Ik wil alleen nog met Sarah. Thomas Ja. is mijn rest zitten. En ophouden met zeuren. Nou, ik vond het toch al een stom feestje. Ik je feestje, André je feestje. Nee. Ja. Hello. Please, can you let me out? I'm an honest puppet. Please. André, Sjoch. Nou André, ik zit hier wel eens even chill liggen waar je voortstuurt hast. Hé, Heid? Ja, Hè? nou, een leuk feestje, hè? Heid, wat dacht je nou? Ik ken het jou dat je zo bist. Hey Heid? Heid? André! Jere! Oh, Sorry, André. Ik ga heel dom west. Maar, Thomas Jong wil met Sarah in het tent te logeren. En dan zonder mij. Ja. ho. Ik ga de tinten helemaal repareren. Zo. Oh. Oh. Ik heb een beter idee. Tja,